We gaan dus in plaats van 3 dagen, gaan we nu 5 dagen. We zijn nu in het bos ergens. Ik doe het niet, want ik moet poepen. Het is een nieuwe dag. Nierenka is vandaag jarig. We zijn weer in de game hall. Ik wil een rematch. Tadaa! Een hele goede morgen. Het is een nieuwe dag en het is een nieuwe video. En we zijn net wakker geworden en we gaan even kijken hoe het met de spin is. We gaan van het ergste uit, want we hebben hem sinds gisteravond niet meer gezien. Dus we gaan even kijken waar die is. En we hopen eigenlijk dat hij ontsnapt is misschien. En als dat niet zo is, ja, dan gaan we met onze stengels van dieren afblijven vanaf nu. We gaan straks even aan stage. En dan wanneer we klaar zijn met stage, gaan we lekker een duik nemen bij Yakana Resort. Iemand heeft een reactie achtergelaten waar we lekker konden zwemmen. Dus daar gaan we heen. En dan kunnen we eindelijk een keertje even lekker verfrissen. Voor de eerste keer in een maand sinds we hier zijn. Yeah. Maar wat wel gelukt is, we hadden dus als plannetje, zodat hij eten had, hadden we een beetje jam erin gesmeerd. Zodat er kleine miertjes in zouden komen. Dat is wel gelukt. Dat is gelukt. Ik denk dat we het er gewoon even uit gaan halen. Oké, dit is de bloem die erin zat. Oh, het is echt zielig dat we hem dood hebben gemaakt. Om eerlijk te zijn, ik zie er dus helemaal niks in zitten. Denk je dat hij wel door zo'n gaatje past? Nee, toch? Nou ja, één positief ding. We hebben hem niet vermoord. Ik denk dat hij gewoon ontsnapt is. Ik zie ook geen karkas. Ik zie geen dood lichaampje. Ik denk dat hij gewoon ontsnapt is. Goed, dit doen we ook niet meer. Wat een mislukking. Ja. We wilden het net weg gaan gooien en ineens zie ik hem daar zitten. Daar zitten. Hoe kan dat? Ik heb net elk blaadje bekeken. Ja, we hebben net echt alles bekeken. We gooien alles terug en ineens zit hij er weer in. Ik heb een nieuwe naam voor hem. Houdini. Houdini. Zo, we kunnen eindelijk op weg naar het zwembad. We hebben er echt super veel zin in. We zijn erg benieuwd hoe het eruit ziet, maar het schijnt erg mooi te zijn. En we hebben nog goed nieuws, een beetje slecht nieuws. De prijs voor de Wonotobevallers, de kosten van de reis, die zijn wat duurder geworden. Maar we gaan dus in plaats van 3 dagen, gaan we nu 5 dagen. En we overnachten dus 4 dagen. 2 daarvan op Apura, gewoon bij een soort resort of een huisje. En 2 nachten gewoon in de wildernis. Dus goed nieuws, slecht nieuws, kosten zijn iets hoger. Maar we hebben wel een langere trip. Daar hebben we wel super veel zin in. Ja. En dat is dus vanaf zondagochtend tot donderdagochtend zijn we dan weg. En kunnen we dus ook niet uploaden. Maar dat hebben we al gezegd. Uiteindelijk komen de video's wel online. En zijn het ook hele mooie video's. Daar gaan we vanuit. Dus dat. Ja, we proberen dus het zwembad te vinden en we werden het binnenland ingestuurd. We zijn nu in het bos ergens en we hebben echt geen idee. Ik zie wel een waterval. Oh my god, daar is het zwembad. Oh, en er staan ook gewoon al parasolen. Geen idee. Maar we hebben het gevonden. Oh, gelukkig, ik dacht dat we verdwaald waren. Maar het ziet hier wel echt super mooi uit. Ja. We zijn dus nu bij het Yakana Resort. En ze hebben echt een prachtig zwembad. Ik zal het straks even laten zien, beter laten zien als dat kan en mag eigenlijk. En je mag dus ook hier op de waterval een beetje klimmen. En daaronder dus het gewoon gebruiken als douche eigenlijk. Het ziet in ieder geval super mooi uit. En we hebben het nog niet gezegd, maar Irenka is morgen jarig. Dus dit is eigenlijk het uitje voor haar verjaardag. Ja. Omdat we zondag dus vroeg weg moeten, hebben we niet zin om zaterdag nog veel te doen. En dan moeten we ook vroeg naar bed, want we moeten dus vroeg uit. Dus we dachten, we verplaatsen het naar vandaag. Dus eigenlijk is deze hele video een beetje jouw verjaardagsvideo. Ja, want morgen komt hij er ook nog bij. Ja, ja. Nou, oké. Ik weet niet of je het goed op film ziet, maar je hebt hier dus ook echt lijpe vissen. Oh, je hebt wel een ballerwaterdeel. Kijk, echt super ziek. Kan je het zien? Dat doen ze gewoon nog beter dan bij de dierentuin. Ja, dit zijn de vissen die erin zitten. Deze zijn echt cool. Het zijn allemaal roofvissen. Ja, het zijn echt ziek. Heel vet. En dan heb je hier gewoon een bar aan het water. En dit is dus die waterval dan. En dan kan je gewoon opzitten. Ziet er echt heel mooi uit allemaal. We hebben ons net ingesmeerd, dus we moeten nog heel veel wachten tot het ingetrokken is. En dan kunnen we lekker een duik nemen. Oké, we hebben de camera in de waterproof case gedaan. Dus ik ben benieuwd hoe hard jullie ons horen. Daarom praat ik ook even iets harder, want ik denk dat het geluid minder is. Maar ja, en anders doen we een muziekje onder of weet ik veel wat. Maar ik ben benieuwd. Ik ben benieuwd hoe de beeldkwaliteit onder water is. En we kunnen dus nu gewoon onder de waterval en alles. Ik ben benieuwd. Maar eerst even een douche nemen. We gaan nu even onder deze water vallen. Ja,
even lekker wat drinken besteld. En een beef en chicken burger. Dus dat gaan we straks even van smullen. En daarna gaan we weer even een duik nemen. En is die lekker? Ziet er wel lekker uit. Ik heb lekker mijn kipburgertje. Smullen, smullen, smullen. Zo, we zijn nu al eventjes en je hebt hier blijkbaar ook een klein trampolinetje. Dat zagen we van ver, dus we gaan even kijken of Irenka nog wel dat turnen in zich heeft. En, wat denk jij? 50% kans. Ik ben benieuwd. Nou, laat even zien wat je kan. Ik durf niet. Achteruit. Nee, ik durf niet. Doe gewoon een backflip. Ik durf niet. Echt niet? Nee, maar het komt omdat het zo kort ligt. Ik doe het niet, omdat ik moet poepen. Alleen daarom niet. Ja. Jij het eerst. Ja, maar ik moet echt poepen. Dus ze gaat toch niet uitpoepen als je een backflip maakt. Oké, ik kan het proberen. Echt? Oh my god, waarom durf ik niet? Ik durf niet! Waarom durf ik niet? Helaas, ik heb hem wel gedaan, maar Irenka durfde niet. Man niet, hij liegt. Hij heeft het ook niet gedaan. Omdat de kippies nu een maatje missen, gaan we ze even wat bijvoeren. Zo. Zo te horen hebben ze er zin in. Moet je zien, man. Hebben jullie er zin in? Oh shit. Oei, joh. Ze pikken elkaar. Oké, ja, we moeten ze maar even voeren. We hebben hier een zak pinda's en een verpulverde pinda's met vogelzaad. En dat gaan we er even bij doen. Nou, dat vinden ze lekker hoor. Dat vinden ze lekker. Nou, het is inmiddels donker en we zijn al thuis gekomen. We gaan lekker wat eten. Zoals jullie hebben gezien is de waterproof case niet heel geluiddoorlatend. Dus we kunnen hem echt alleen gebruiken voor mooie shots, cinematic shots, zoals Irenka het mooi noemde. Dat hebben we ook geprobeerd. We hebben geprobeerd een mooie edit van te maken. Laat vooral weten wat je ervan vond. Ik heb er niet al te veel moeite in gestoken, maar... Hè, het is om te oefenen. Het is om te oefenen. Dus ja, dat hebben we met die beelden gedaan. Heel veel beelden hebben we dus ook moeten verwijderen waar we wel gewoon in hebben gepraat. Maar dat was gewoon niet te verstaan. Dus. Maar nu gaan we gewoon lekker eten en dan gaan we de vlog alweer afsluiten. Doen. De avond afsluiten. Oh ja, we gaan de avond afsluiten. Want morgen is Irenka jarig en ik heb al een heel leuk cadeautje in gedachten. Ik moet het nog even oefenen. Maar en we gaan lekker een brownietje maken. Doei. Voor ons wel trusten en tot zo. Een hele goede morgen, het is een nieuwe dag en Irenka is vandaag jarig. Ze ligt nog op bed, ze blijft ook expres langer op bed liggen zodat ik lekker het ontbijtje kan maken. Geen probleem, doe ik met liefde. Dus ik heb hier een lekker ontbijtje gemaakt met wat water en een theetje. Het is wel een beetje een mager ontbijtje, maar dat komt omdat we helemaal geen boodschap hebben gedaan. We zijn een beetje amateuristisch daarin. We hadden ook te weinig brood, dus we hebben allebei... Eigenlijk ook niet genoeg, we eten veel meer dan dit. Ik kon ook geen pannenkoeken maken, want we hadden daar volgens mij geen genoeg eieren voor. Of hadden niet de goede nodigheden. Dus we moeten straks ook meteen boodschappen doen. Maar eerst ontbijtje op bed brengen. Oh. Ik wil een ontbijtje op bed brengen, heel lief. Ik kom binnen, staat ze voor mijn neus. Oh, ik dacht ik kom naar de woonkamer. Wat is er dan een leuk aan een ontbijtje op bed? Kijk eens. Dankjewel. Alsjeblieft. Echt zo amateuristisch weer, hè? Wij zijn hier niet voor gemaakt van. Nee. Kom je ook hier zitten? Ja, ik pak even mijn ontbijt. Oké. Happy. Happy birthday to you. Is dit je microfoon? Ja. Maar wil je liever daar zitten dan? Ja, ik wil Grim kijken. Oh, we gaan Grim kijken. Een rondje, even je outfit showen. We hebben deze echt al 3 keer aangehaald. Ja, je ziet echt prachtig uit. Wij gaan even naar Hermitage Mall geld wisselen en boodschappen doen. Kleine boodschappen voor wat we gaan meenemen naar Wonotobo. En we gaan toch nog even kijken voor de Crocs. Als die er niet zijn, dan halen we dus in de slippers. En ik wil een hoedje. Ten slotte moet zij ook nog een hoedje, inderdaad. Dus dat gaan we nu even doen. Daarna is het eigenlijk alle spullen opladen. Dus camera, telefoons, powerbanks, dat soort dingen. En de tassen inpakken. En dan zijn we eigenlijk zo goed als klaar om te gaan. Dan gaan we heel vroeg in bed liggen. Heel vroeg in bed, want we moeten heel vroeg op. En dan wordt het een mooie reis. Ik hoop dat we op de heenweg al veel gaan zien. Want we gaan een hele lange reis maken in de auto, maar ook in de boot. Ja, ik ben benieuwd. Ik hoop dat we ook veel tussenstopjes maken. Zodat we gewoon buiten de auto ook nog wat kunnen filmen. Als het goed is wel. Als het goed is wel. Dus ja, dat wordt leuk. En dat is ook nog... Nee, dat is niet in deze vlog. Dat is in de volgende vlog. Dus dat zien jullie waarschijnlijk pas
vrijdag, denk ik. Misschien vrijdag, misschien zaterdag. Ligt eraan hoe snel ik kan editen en hoe snel het af is. We gaan nu even eerst naar Hermitage Mall. Nou, we hebben al twee dingen voltooid. We hebben geld gewisseld en een zak gekocht. Nee, we hebben slippers gekocht. Want de Crocs konden we toch nergens meer vinden, dus... Je wilde nog wat zeggen? Ja, ik wilde nog snoep halen. Ja. Zullen we nog snoep halen? Maar heel jammer, ik zag net dat de winkel dicht was, nee, dus we kunnen geen snoep halen. Ik heb het niet gezien. Ik heb het wel gezien. Hij was echt dicht. Maar we kunnen nog even langs gaan. Zullen we eerst naar de Mango gaan om even te kijken of ze een hoedje hebben. En daarna gaan we naar de Bart Smit, zo noem ik hem, om even wat snoep te halen, want het is ook meteen een snoepwinkel. We zijn er weer. We zijn weer in de Game Hall, want ik wil een rematch. Dit keer ga ik wel winnen. Ze is al even bezig, want ja, die muntjes gingen er niet goed in. Oh my god, ze heeft haar eigen record afgebroken. 20, ze heeft 20. Wat heb ik ook weer? 15. Dit wordt moeilijk voor mij. Nou, het basketbalspel doet het niet meer, dus we onthouden. Jij hebt 20 punten en als hij het weer doet en we komen een keer terug, dan heb ik dus nog één spel te spelen om te kijken of ik je kan verslaan. Was niet. Maar hij doet het nu even niet, dus hopelijk doet hij het straks weer. Ik heb geen idee. Oké, omdat die andere het niet deed, gaan we nu dit spel spelen en dan gaan we het weer om zijn beurt doen. Ja. Oké, dankjewel. Hey, je doet het best goed. Dat was het al? Oh. Ik heb 10.000. Oké. Nee. Ik heb verloren. En niet zo'n beetje ook. Oké, het lijkt erop alsof je het weer doet, dus we gaan het nog een keer proberen. Oh ja, ja. Ik denk dat hij gaat winnen. Ah joh. Ja, ja, ja. Oké, nou, veel gefeliciteerd met je eerste win. Vorige keer heb ik echt twee keer dik van jou gewonnen. Maar maakt niet uit, hey, allebei vandaag één keer gewonnen. En omdat het je verjaardag is, heb ik je net één keer laten winnen. Dat is mijn cadeautje. Oh shit. Ojo, jij bent hier echt goed in. Oh, jawel. Ik snap het niet. Ze zit helemaal in die vibe, dus ik laat hem maar even met rust. Ik ga hier maar weg. Kom. Tada! Die was leuk. Welkom bij Milo en Irenka koken. We gaan brownies maken. Ja. Oké, dus wat hebben we nodig? We hebben de brownie mix. We hebben met water. Twee eieren. En we moeten nog wat vegetable oil erbij doen. Maar dat doen we na het water. Oké, twee eieren, 80 ml water en 50 ml vegetable oil. Oké, wacht. Het water erbij. 50 ml. En dan mixen we dat allemaal. Een hele goede mixer. Oké, nu moeten we deze erin doen. Nu doen we dit erin, de mix. Beetje voor beetje, beetje voor beetje. Nee, weet je dat je salmonella kan krijgen van rauwe deeg? Echt? Van rauwe, hoe noem je dat? Flour. Meel. Lekker op eten. Nee, je gaat het niet eten. Jij bent echt zo iemand die alle ingrediënten eet voordat het klaar is. Van mijn vader mocht ik altijd de garder aflikken. Dat was echt de treat. Weet je wat ik moet zeggen? Papa, bedankt voor die childhood. Dat is een goede herinnering. Mocht jij dat nu doen? Dat is toch lekker? Altijd die lekker man. Ja, maar bij mij werd altijd verteld dat ik te veel over buikpijn had. Ja, bij mij ook. Maar ik had nooit buikpijn, dus ik wist dat ze logen. Ik heb geen geduld meer. Oh my god. Moet ik even doen? Nee, want jij gaat alles uit. Nee, ik kan dit. Ja, weet je waarom ik dit kan? Nou. Ik mix altijd mijn kwark met dingen. Waardoor het altijd over de top kwam. Dus ik weet hoe je moet doen. Kijk. Bam. Het is helemaal glad voor. Ja, ik was nog niet klaar. Ik kon het ook gewoon. Ik zeg ook niet dat jij het niet kon. Jij dacht dat ik het niet kon. Ja. Ja. We kunnen dus ook allemaal kleine brownies maken. Ging je nog een beetje vinger? Kijk, we kunnen ook allemaal kleine brownies maken. Oh ja. Ja, maar dan moet je ze stuk voor stuk erin doen. Duurt dat dan? Hoe lang moet erin? Want dat duurt dan echt.
ik heb mijn ideeën. Even laten zien hoe het eruit ziet. Kijk, ik wil even laten zien hoe het eruit ziet. Ziet er al goed uit. Ja, toch? Oké, we hebben besloten dat we een soort cupcakes gaan maken. Muffins eigenlijk. En dat we de rest van het beslag invriezen. Omdat we, we gaan morgenochtend weg, dus we kunnen toch niet alles opeten. Dus als we ze hebben ingeschonken, dan laat het weer zien. Techniek, hè? Wat een techniek, ja. Dat doe je prachtig. De oven is aan het voorverwarmen en dan kunnen de brownies er straks in, hè? Ja. Dan filmen we straks het eindresultaat. Oké, de brownie muffins, hoe je het ook wilt noemen, zijn klaar. Zien er heel lekker uit. Ze moeten nu nog even afkoelen en dan kunnen we ze gaan proberen. Ze zijn ook een klein beetje verbrand, maar ik ben degene die mag proeven. Irenka is heel even een thumbnail aan het fixen voor onze nieuwe video die maandag online komt. By the way, dat is deze video. Eerlijk zijn. Ik vind ze lekker. Goed gekeurd. Het is nu 5:30, maar we gaan de vlog alvast afsluiten. En waarom? Zodat ik deze vlog nu kan editen en helemaal klaar kan zetten en alvast kan plannen voor maandag. En dan staat er maandag gewoon een vlog online. Dan hoeven jullie ook niet zo lang te wachten en dat vinden wij ook leuker. Zodat we niet een hele week niks uploaden. En er komt, als het goed is, vrijdagochtend of de zaterdagochtend weer een nieuwe vlog online. Laat vooral weten wat je van de video vond. En laat een like en een reactie achter. Abonneer vooral, want dan zien wij hoeveel vaste kijkers we hebben. De reacties lezen wij ook allemaal. En we proberen zoveel mogelijk terug te reageren. Dus laat vooral een reactie achter, vinden we super leuk. Doe dat vooral en dan zien we jullie bij een volgende video. Later. Groetjes!